Ruim 40 jaar onafhankelijkheid. Morgen een schets van het leven in koloniaal Suriname. Je hebt zwarte mensen in Suriname. En die konden uitstekend Nederlands spreken. En dan zeggen ze, dat is een fijne neger, hè? Bijna alles was Nederlands. We kennen alle veenkoloniën in Groningen en we kennen uit het hoofd. Deel 1 van een tweeluik over koloniaal Suriname. Vanavond in Andere Tijden.